Wil je me even een leidje? Tante gaat jong voetballen. Ben je gewoon even dik van je winnen, hè? Echt nee? Wie winnen? Nee, wie wil winnen? Dan Ga ik het winnen? Kom, we gaan erin buigen, kom op! Een naaie dij, een naaie vlog. Hey, hoi! Nou, hoi. Joe, Joet, op de planning. Wat geven we wij, Jara? weekend. Eerst even weer de babypietjes in. Ja, we doen een beetje jonge feestje. En daarna. En daarna geven we een TikTok-meisje, maar heel Ja, we gaan een TikTok-meisje. En een beetje het onderwerp van de TikTok is dat Ben heel gauw grut binnen. En je hebt zo dit shirtje van Jara. Die had Ildo ook. En het idee is dan dat ik eerst met Ildo ren. En dan in één keer ren ik met Jara. Dat het in één keer zo gauw die Ben grut binnen. Dus eigenlijk best toe grut Ildo. Of Ildo is liedse Jara, dat ken ik. Hildo is lief. Ildo is liedse Jara, ja. Maar we zo'n eerst bij de jonge hintjes. Zie je hoe het tegen hier? Hi! Ik ja zo wel. Hey. Nou goeie. Oh, ben dat echt prettig. Scotjes, hè? Ik Ben je wat ziekje? Ik hier zo even een maar ik wist net dat het zo prettig ging. Ik heb wel even wat voer voor de jonkies nog. Ja. Oh, en Schattig, hè? Zo schattig. Wat doet die man? Ik denk dat hij om beestjes ziek is. Ik weet het niet. Of nog voer of zo. Ziek is het wat, jongen. Is er wat toch? Ik zou even wat eten dat die doen. Nou ja, shit. Dus er heb je hier een hand en de andere hand erboven. Nee, oh. Gebeurt er niks. Cute, hè? Ja. Dat is het beter. Nee. Ze ben ik heel eng, maar misschien hoe eng. Vet eng. Nee, ze is super cute, maar... Je wil wel eens je mammy daar? Oh nee. Nee? Nee, weet hem net. Weet hem net. Hindert niks. Charles, doe die dit beter eens? Ja. Oh, iets skaaltje. Oh, in het skaaltje. Even niet skaaltje. Leuk jaren, hè? Ja. Nou, begin. Ja, wij zullen heel dat ik had een baby voor bij mij, maar die zal zo wel wekken worden. Zagen die hier in water. En dan maar we heel aan even in dit tenue hijsen. En dan gaan we dus een TikTokje opnemen. Nou, ik ga het zien. Komt vers goed. Ja, dan met een magneet. Maar jongens, Oh ja, ja. wil Oh. je me even een leidje? Wil je me even een leidje? Nou, Tante gaat jong voetballen. Je wordt net leeuw, maar ik zal je voetballen. Het is Joen de Memmen, het team van de band. Ik ga even wat tenuutjes van Ilse en Chip, want ik ga natuurlijk zelf helemaal geen voetbalkleding. Dus het wordt of deze mooie roze, of deze van Ajax. Het witte roze. Oh, ja, dat beslist. En ik ga de voetbalschoen van Ilse. Dus dan, dan zal ik dus ballen. Nou, ik ben heel benieuwd. En op zich, dat ballen, dat is nog wel leuk. Maar de duur, dat is wat minder, hoe lang het wordt. Want het is 2 keer 20 minuten. Nou jongens, ik kan je wel vertellen, dat is wel heel lang van mij. Ja, de slim mij, die wil een share. Die eet je Jonek. Dus dat is wel leuk. Nou, wie wachten nog even tot Ildo wekker is. En dan gaan we aan de TikTok. Nou jongens, Ildo is weg van bed. Die moet een beetje wekker worden, hindert niks. Maar wie kwam... samen kwam er een pakketje thuis voor het Rockabilly Fest, alweer. Van het Rockabilly Fest, want Jaren en Teetske zullen daar een winkeltje hebben. Maar wat snoepspul, maar dat leek hun wel leuk om echt nog wat oors. Onder andere dit shirtje is voor hun, dus een beetje mooi gelijk. Een beetje in de Rockabilly sfeer, met de kersen. En wat hier niet nog meer, Jaren? Laten we even zien. Klaphandjes. Klaphandjes. Plakhandjes, dit is dat Van die- mooie. Dus klap- en plakhandjes. Van die waaiertjes. Waaiertjes, ja. En Dit zijn van die clipjes van hier. En waar ik nog diamantjes, dat we dat dan op het gezicht toch. ja. Dus al je leuk spul. Superleuk. Dit is mooi, Hilda. Dit is een slag. Ja, ik kan jaren aan een bediening testen, dat ik mooi wil. We gaan even testen. En Ildo, krijg je dezelfde kleintjes als Jaro, hè? Hetzelfde shirt. Dat is cool. Hetzelfde. Kwarte broek. Ja, kwarte broek hoor. Het is lekker waar. Ik heb wel een mooi TikTok meidje.
Maar Jara en Mem en Hilda. Maar er was wel zo'n flesje net, denk ik. Ah, nee, welke vis mooi. Nee, we eens even zien letten hoe mooi het Jara dit doet. En welke nog? Zien. De roze. Wow. Super cool. Kijk, hoe kapster weer, Jara? Is Jara die een kapper, Hilda? Jara de kapper. En dan nog de Supermooi. geelek. Wauw, bist du mini, Jara? Huh? Nou. 2 Jara's. Cool. Let's see, hij maakt dezelfde squat. Tatas. Super vet. Leuk man. Nou kom, dan gaan we naar het theater doen. Gaan we een TikTok opnemen. Yes. Dit is toch schattig. Tweeling. Nou, dan moet het hier maar ergens opzetten, denk ik. Dat dat wel het handigste plakje is. Geitjes. Nou, het idee wie dat we hier om dit soort rotondetje heen rennen, hè? Ja. Ja, oké. Doen we. Dus dan ren ik hier eerst langs mij Hilda en dan kom ik er daar weer uit mijn Jara. Wat zei het, Leeuwen? Zit de baby zonder... Ja, die zit onder de mem, hè? We hebben een lietse test in, even zien. Je moest eigenlijk nog krijgen wat verder voelt, hè? Even zien. Ik denk dat dit beter is. Ja, dit is beter. A few moments later. 3, 2, 1. Oké, is dit wel maar. Jongens, hier! Wow! Chipsvlog! Hey! Eelthouw! Hoi! Oké, ja. Dan moeten we even staan. De eerste die ik ongeluk even, maar die kennen we er ook gewoon. Oh ja, die kennen we wel iets, ja. Zo. Hilda snapte het helemaal. Die denkt van, wat mag ik nou? Jongens, hier! Wow! Hey, hoi! Nou, eigenlijk moet er hier misschien eigenlijk pas ergens beginnen. En dan dat ik dan met die daar bij kom. Oh nee. Nou jongens, en ben je nou nieuwsgierig naar deze TikTok van Jaremie of per oren? Dat is tegen nog. Zie dan even op TikTok bij @chitslag. Echt superleuk. En ja, wij doen het vaker, dat bleef er vaak bij. Maar wij vinden het beide zo leuk om te doen. We hebben wat sketches, we hebben wat donsjes. En er zitten al je shorts op van onze vlag. Dus van alles te zien. Wij gaan op naar huis. Ik zal me aan omklaaien in voetbaltenu. Want ik ga doen een voetbalwedstrijd, jongens. Ja, je hebt het net, maar het is echt weer. Tjeerzaken Thomas en zijn team. Ik moet aan hun nog even wat macaroni meisje, maar even wat snel. En betiert eten. En dan van 6 tot zo'n. We hebben 20 minuten. Dus je mag je wel wat geluk wezen. Dat ga ik wel nodig. Wij gaan op naar huis. Dit weer leuk, dit is slag. Nou, Jara leidt de lijst gewoon aan de montage. Hielden we nog een flesje. Vreemd maar Jara, dat jaar die we bedienen. Zit er klein in? Een roze. Neem maar mij. En ik zal even ontkokkerellen. We krijgen het macaroni. Even wat energie van jullie voor het voetballen. Dus ik maak het vers klikken en mooi betiert eten. En daarna is het voetbalpak, jongen. Nou, één ding, wat zei ze toen correct zaken? Het liek het? Dan ben ik een echte profvoetballer. Het liek het of ben ik een echte profvoetballer? Tante kind voetbal in me. Voetbal, ja, Kim. Ja, het liek het samen, maar dat is Ja, het ik heb zo. zo'n stut in en die had altijd een bakje. En mijn man had een stem. Oké. Ja, het liek het was. Het liek het. Het liek het. En we houden het vooral dat het je liek het. Maar ben we cool of ben we cool? Twinning is winning, hè? Maar dan mag we gaan chillen qua. Ja, Ga zin in? ja. Wil je gewoon even dik van je winnen, hè? Echt nee? Wie Echt? winnen? Nee, wie wil Dan winnen? Ga ik het win? Nee. De men winnen. Wie kan betere trucjes en dan spelen Je wist helemaal net wat voor trucjes op mijn kennen. Dan even de dubbele skeren, zeg. Oké, dat kan het. Nou ja, jongens. Wie zullen ze die kant op? De mem, Tjinne, Zaaks en team. Jij en Johan hier van Broeksterwaard. We gaan los.
Oh jongens, waar ga ik nou jou op zijn? Hé, dit zijn Duitsers. Dit is Duits. Ja, dat is een circushuis hier. Wel leuk. En dan komt de Duitsland volgens mij. Zo zou kennen, joh. Of dat een Duitse auto zit. Maar Saak zit met circus, maar ik zit met voetbal in de maag. En deze? Man. En ik Heel lang, ja. En dus is mijn tas in de maag. Dus is mijn knuffel in de maag. Lekker zacht. knuffel in de tas. Hatsje! Om elkaar drie buigen, kom op! De camera aan de kant en ze scoren krijgt weer een goal. De ouders, toch? De heidmeidje ondertussen het goal wat liet er. Nog een keer! Ah, die zit er ook op. Nog een keer! Opletten, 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 opletten! Opletten! En dan maak je net punten, hè? Nee, maar de binnenkant gaat een beetje beheersen. Kom maar de breed. We hebben nog wat zouden hoor. Nee, hè? Tante Tiff gaat op goal. Kun je hem een beetje dieper of nee? Taken. Als er wel scoort, ben je hem? Ja hoor. Op de lijn, hè? Zie je mij speelt fout. Je zit daar voor de lijn. Net de bot aan het doorleunen. Zit er in de midden van de goal? Nou, opletten. Nou komt mijn meer. Nog gaat tante. Hatse! Hilda, had ik even Scoor maar. skoppen. Skoppen. Skop maar. Skop de bal maar. Die maken ons op man aan mij. Ja, ja, oh! Oh! Nou, we zijn weer thuis. Ja. Saak is titel in de douche. Mijn Mariel, doe ik nog even douchen? Ja. Vind je het leuk, het voetbal? Kom met een beetje voetballen? Ja. Ja? Die met wel goed? Ja. Met wel een beetje warrig. Ja. Ik denk dat ik morgen heel volle spierpinnen had, denk ik. Wat denkst u? Oh. Ja. Hé, wat zei ze weer dan? Hoe is dit nou een Slag. abonneer je? Zet hem Blauw omheen. via het net de chillen te downloaden of op die tablet als op die. Vooraan. En een nieuwe Zesslag.